Dames en heren, jongens en meisjes, er zijn we weer. En vandaag zijn we hier met een gloednieuwe video. Oh, oh, oh. Jullie zien hier OC'tje toetoe. Hoe is OC toewaard? Helemaal niks. Niks. Mensen, vandaag heb ik wat leuks. Ik heb een Teletubby team voor jullie. Ja. Zo volwassen ben ik deze dagen. Ziet trouwens niks uit de kotrad. Ja, toch. Maar zo gaan we tegenwoordig video's in, jongens. Allemaal goed, ja, toch. Mensen, wil je deze 5 euro winnen? Abonneer op mijn kanaal. Hij is in 2. Doe een duimpje omhoog voor deze... Voor deze gescheurde 5 euro. Dat zei ik eigenlijk, maar dan omgedraaid. Kijk, draai het nog maar een keer om. Voor deze gescheurde 5 euro. Dit is echt leuk! Mensen, abonneer op mijn kanaal! We hebben nu 318.000 abonnees, jongens. Tegen die tijd wel 319. Deze komt er over een paar dagen. 320.000 abonnees, jongens, na deze video. Kom op! Doe het voor mij. In ieder geval, ik heb het Teletubby team. Echt superleuk! Echt heus. Moet je kijken. Tinky Winky! Snap je? Zeg maar. Inku Wink I. Die heeft trouwens een nieuwe foto. Hij heeft eigenlijk IE. Maar laten we het hou op I deze keer. Dipsy. La. Boom. Wat doe ik met mijn leven? Het staat echt helemaal nergens op. Mensen, ik heb hier dus Tinky Winky, Dibbesy, dus Dipsy, Lala. Die heb ik speciaal gedaan voor deze video. Ik heb met 250k gekost, dus doe dat duimpje omhoog naar. Boom. Oh-oh. C-toe-toe. Oh-oh. C-toe-toe. Ja, ik haat mezelf. Het slaat echt nergens op. Mensen, dit is mijn Teletubby team. En ik heb de twee grootste clowns heb ik voorin staan. Shearer en Inzaghi. Wat een fantastisch team. Ik heb zomaar een keer een team om mijn team heen gebouwd. Wat best wel redelijk is. In de hoop dat ik een keer een potje kan winnen met een meme team. En dat gaat nu gebeuren met het Teletubby team. Eigenlijk had ik nog een die baby moeten nemen. Weet je wel, die baby, dat zonnetje, die baby, die kennen jullie allemaal wel. Maar ik wil graag niet met Kai van der Ree vergeleken worden. Dus laten we dat maar niet doen. Ik heb daar nog pakketjes. Want ik heb ze die Lala gedaan. Welkom mensen. Pack opening. Daar zijn we dan. En we krijgen borden. We krijgen absoluut geen borden. Wat een dramatische pack. 5 euro, jongen. Die gaat eraan. Als ik in de volgende geen borden pack. Hey, Tiki Vetti Huts. Daar is hij weer. Zeldzame gemengde gouden spelerspakket. Maar dan niet goud. Ja, borden. Ja, zeker. Lekker zeg, geen Walker. Triest. Het leven is triest. We kwamen hier voor het Tinky Winky. Nee. Het Teletubby team. Mensen, hebben hiervoor Teletubbies gekeken? Ik wil graag weten. Wie lijkt er op een Teletubby? Zo, hij is eng. Wie hadden we nog meer bij Teletubby? Je had die stofzuiger. Je had die zon. Die zon was een kale vent, hè. Hij moet een soort kale, ronde vent hebben. Maar hij was een meisje, volgens mij. Ja. Paco Lopez. Onze zonnetje in huis. Jawel, Pacootje. Lekker hoor. Helemaal niks mis mee. Lekker Pacootje. Laat even achter wat jouw favoriete... Kinder TV-serie was. Die van mij. Teletubby, sowieso. Sowieso, man. Kom tegen dit team. Oh, nee! Sisoko! Oh, daar gaan we. We gaan eraan. Ik voel het al. We gaan eraan. Hey! Dickie. Ah, ik heb geen dingen ingesteld. Ik heb niks ingesteld. Oh, goede bal op Shearer. Shearer. Goed hoor. En Mbappe, ja, die is natuurlijk gewoon goed. Oh. Ik denk dat mijn tegenstander ook niet door heeft dat hij tegen een Teletubby team speelt. Ook omdat ze niet meer op volgorde staan. Oh, Tinku Inku. Wat goed. Kom op Shearer. Oh jongen, echt zo slecht, jongen. Hoe kan ik nou Shearer? Besef, ik heb gewoon 2 keer Shearer gepakt achter elkaar. Dan heb je echt het grootste ongeluk van de wereld gewoon. Even serieus, hè. IE, lekker. Ik bedoel, IE is echt handig in de game gewoon. Want die komt er altijd van pas bij van die naamdingen. Bij Hutsi en zo. Tinku. Sterk, broer. Inzaghi tikt door. Nee, natuurlijk niet. Inzaghi is tanto slecht. Nee, wat doe ik? Oh, uitstekende redding. Poop. Maar dan de P is zonder PE. Poop, jongen. Wat een redding. Wat een keeper. P-O-P-E, poop. Poop. Nee, ah nee, dat is anders. Hey, kom op. Oeh, lekker MLP. Nee, Inzaghi loopt weer 100 meter buiten spel, die vent. Dit meen je toch niet? Waar ga je naartoe, gast? Hoppakee. Shearer. Hangen. Ah. Wel cornertje. Je weet wat kan gebeuren met cornertjes. Goaltje. Ja. Zeker weten. Niet mis mij. IE. Boom! Oh, in de andere keeper. Wat een slecht schot. Zo slecht. Ik heb wel denk ik het slechtste aanvalsduo ooit. Shearer en... Inzaghi. Dan kun je oprecht beter Vardy en Rashford hebben. Ah, tegen Sisoko. Die is weg. Nee, die is nooit weg. Kijk, die irritante mug van de Sisoko. Kijk, dan heeft hij hem gewoon, hè. Ik zie die vent... Oh, dat is Ndombele. Ja. Kom op, legend! Ja! Inzaghi. Oh, wat lekker. Wat ongelooflijk. Kalma. Ik ben Inzaghi. Kalma, jongens. Ik ben Inzaghi. Inzaghi, wat een legend. Ongelooflijk. Heerlijk. Wat een chip. Het gras gaat er mee. Fantastisch. Drinkwater, mensen. Mensen, ik wil je even wat leuks vertellen. Dit is echt goed. Ik ging dus laatst iets doen. En toen dacht ik ineens van, je moet hem echt allemaal volgen op Instagram. Mijn naam is Koen. Op Instagram. Ja. Ik post echt quality memes op mijn Instagram. Plus ik ben echt lekker. Nee. Ah, hij heeft gescoord. Nu moet het erin.
Volg mij. Oh, yo, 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 yo. In de lente, de zomer, de herfst en de winter. Ik heb trouwens Simon op links mid. Wist u dat al? In de lente, de zomer, de herfst en de zomer. Ah, ik zit twee keer zomer. Ah, van de bal. Op Tauvin. Jee, die is ook slecht. Waar is mijn Lala trouwens? Ik heb 250k voor die gast. Ik heb nog geen één keer aan de bal geweest, die gozer. Waar praten we over? Jee, nee. Lala, nee. Nee. Ja, maar hoe dan? Die Lala is nergens. Fuck a Lala, man. Nee, daar komt die Lala. Jawel. Pinky Winky. Dipsy. Lala. Lala, gewoon door. Ah. Ja, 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 ja. Kom. Oh, die inzaak is zo slecht. En nu kijk. Ah. Ik krijg gewoon echt snoen van hoe slecht hij is. Ik had dus laatst op Instagram gepost. Ik had dus laatst een foto gepost en zei ik, tag iemand die jou hoofdpijn geeft. Ik wilde eigenlijk zeggen, tag iemand die jou snoen geeft. Maar dan kreeg ik sowieso mensen van, waarom zeg je snoen? Dat was opgezocht van, wat betekent snoen nou eigenlijk? En dan kreeg ik één ding van iemand die zei, ja, het betekent eigenlijk niet hoofdpijn, maar eigenlijk iets anders. Maar mensen gebruiken het als hoofdpijn, ofzo. Dus, zijn er mensen die de taal spreken waar het woord snoen in voorkomt? Snoen. Je schrijft ook J-N-O-E-N, volgens mij. Dus niet met een Z. Maar is er iemand die hier verstand van heeft? Laat het alsjeblieft achter in de comments. Ik ben zeer benieuwd, zodat ik voortaan gewoon mijn straattaal kan verbeteren en niet verkeerde dingen kan zeggen. Oh nee, ik wist dat hij ging doen. Oh yes, ik sta gewoon achter, man. Ik ga gewoon verliezen. Dit is echt f***ing dit. Sissoko bijna gescoord, maar... Edgar EA. Ik voel me... Allemaal, voor en achterin. Zo Edgar EA. Doe met ons mee. Ja, zo Edgar EA. Doe met ons mee. Hey, oh, hey, hey. Nee. Oh, lekker. Nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh nee, oh nee, nee, nee. Zo dichtbij de overwinning. Nou, ik stond wel achter, maar ik was alsnog wel dichtbij. Nu ben ik weer zo ver weg van de overwinning. Oh nee. Lekker keep. Lekker. Kom op, het kan nog, het kan nog, het kan nog. Goeie bal op Simon. Ja, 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 Simon er langs. Hey, scheidsie, hallo. Volgens mij ben je chaos 30 bent of zo. Godsamme. Die is echt niet normaal. Die Shira is gewoon nog slechter dan Inzaghi. Je gelooft het. Je weet niet eens dat het kan. Oké, jongens. Ultra aanvallend. Alles mee. Alles of niet. Ah. Wordt toch niets. Ah, nee. Nee, nee, nee. Daar gaan we. Lala. Lala. Goed. Goed, Lala. Dan wordt hij weer volledig door Joe Gomez zonder fitness ingehaald en afgeremd. Logisch. I love this game, man. En waarom is zijn Kane zo snel? Ja, maar waar slaat het op? Mensen, het leven is triest. Nee, dat is niet waar. Het leven is mooi. Maar op dit moment, ik ben zo slecht. Maar deze man speelt ook met 10 fitness en hij pakt me gewoon. Kijk die fitness van die spelers van hem. En hij pakt me gewoon. Echt dik ook. 4-1, broer. Inzaghi. Oh, lekker meegenomen, jongen. Trots op jou. Fantastische aanvaller ben je. Oh, hier word je er niet goed van. Even serieus. Ik word helemaal weggetikt. De volgende pot wordt mijn pot. Oh, ik ben een auto geworden. Shearer, lekker. Shearer. Ho, langs. Oh, Shearer. Shearer. Drip. Ja, dan is daar weer Sissoko. Nee. Oh, jee. Oh, pauw. Ja, lekker. Het blijft bij 5-1. We hebben de schade beperkt gehouden. Op naar de volgende pot. Oké. Ja, het is niet eens leuk meer. Weer Sissoko. Ik ga gewoon weer verliezen. Hij kijkt zo aan van, ha, kijk, ik ben vriendelijke Sissoko. Maar eigenlijk, jongen. Zeg eens, Harris. Ik word dus echt zoveel berichten krijgen van Koen. Zeg eens, Harris. Ja, ik ga het gewoon niet meer doen. Nee, als je het nu zegt, dan zeg ik gewoon niks. Dan zeg ik, ga ik echt niet zeggen... Harris. Ah! Ik kreeg dus een berichtje van Kian, hè, van de altijd Harris gast. Hij stuurde me eerst een berichtje met altijd Harris. Ja, daar, toen reageerde ik. Ah, toen reageerde hij op mijn Instagram post, zeg maar. Oh, Inzaghi. Oh mijn god. Zelfs dat gaat er niet in. Nou, dat mag je ook niet winnen volgens mij. Inzaghi win? Nee, natuurlijk niet. Toen reageerde hij op mijn Instagram post, want hij volgt mij niet trouwens. Waarom hij in godsnaam mijn Instagram post zag, geen flauw idee. Zei hij van, school geeft mij hoofdpijn. Toen zei ik, hou vol broeder, komt goed. Zei hij, vind je me vervelend? En dat vond ik echt zielig, jongen. Mag ik natuurlijk best vaak zeggen, altijd Harris. Maar ik zeg het niet om hem te memen. Nou, een beetje ook wel, eigenlijk wel. Maar met name omdat ik de reactie van Royalistic zo leuk vond. Die kaart ging lachen. Dat lachen is helemaal het leuke. Maar toen zei hij, vind je mij vervelend? Echt zo zielig. En toen zei ik, ja, Nou. Nee, dat zei ik niet wel. Nee. Ik zei van, nee, ik vind je niet vervelend. Ik vind je topper. Toen zei hij, oké, gelukkig. Nou, daarna we zijn schat. Nee, ik ben geen kaart van de geen. Oh, Inzaghi, jongen, je bent zo slecht. Oh nee, Tinku. Tinky Winky! Tinky! Nee! Simon! Go! Nick en... Nee, Nick zonder! Simon! Goal!
Oh mijn god, ik was niet aan het praten. Ik dacht, deze bal gaat er toch niet in. Maar Shearer schiet hem ineens fantastisch binnen die bal. Wat lekker zeg. Shearer, wat een beast. Altijd al gezegd, fantastische spits. 2-1, geen enkel probleem tegen Orlando. Hij is weg. Oké, tijd voor another one. Oh mensen, nieuwe dag, nieuw potje. Ah, hij heeft 2 lanespelers. Leuk. Ah nee. Ah, waarom... Nee, dit kan toch niet. Nee, ik krijg gewoon Jantje. Boom! Ja, hij scoort sowieso. Ja, het is echt zo'n triest spel dit, jongen. Inzaghi. Pipo! Ja, hij scoort! Inzaghi! Oh, hij zit goed naast. Oké, Shearer. Ja, jongen, waar doe ik het ook voor? Ik heb 2 eigens in de spits en ze missen gewoon alles. Mensen, ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Het Tinky Winky team is een aanrader. Niet echt, maar Inzaghi daarentegen echt een aanrader. Dankjewel voor het kijken. Ik zie jullie bij de volgende video. Abonneer op mijn kanaal, volg op Instagram Koen. En like deze video. Holy shit, echt mijn oren doen nog pijn. En mijn timing was of beat een beetje vals in het refrein. Maar zo is het wel begonnen, beetje jong en onbezonnen. Zit ze zelf voor op FIFA en ging onderweg en tonnen, wauw. Je ziet mijn haar en je denkt, daar komt het dubbel in. Kocht BTC, niet voor later een verdubbel in. Mensen, de mop van vandaag. Er komt een man bij de dokter. Hij loopt naar binnen en zegt, dokter, het heeft u een kleine spreekruimte. Zit die dokter, rot op, ik zit te schijten. Doei.